Goedemiddag en welkom bij Joet. De officier van Justitie had een jildboete van €150.000 eersket in een veetransporteur uit Dronriep. De zou fraudeerd wezen met blauwtongenverklaringen. In 2007 verkeerde het bedrijf 70 stiks vee naar Roemenië. Na controle doch blikken dat een aantal kei besmet is met de veeziekte blauwtongen. Wil zien de verkeerpapieren stiert dat de business zoom binnen. En later komt direct nog fraude onder het lucht bij de levering van kei aan Georgië, Rusland en Jordanië. Ik zou dat willen kwalificeren als laag bij de grondse fraude en zwendel. Met als kortzichtig doel een winstbejag op korte termijn. Die grote gevolgen had kunnen hebben voor de gehele export van levend vee naar het buitenland en de positie van Nederland daarin. De directeur van het veetransportbedrijf is een celstraf eerske van een jellier. De man zei likwijls dat hij geen opdracht had voor de fraude. Alles zou betocht wezen troch een van de verkeermedewerkers. Het skip van papier-maché dat juist te wetterlitten is in de Prinsentuin in Ljouwert is lek. Pompen hadden hier de nacht draait om vat te komen dat het 9 ton zware skip zinkt. Onder grote belangstelling is het skip juist terug Ljouwert vervierd. Oer het dak van feestnis de Blokhuispoorten naar de Prinsentuin. En daar kwamen meer dan 8000 mensen op het kunstwerk. Joet is het stil bij het skip en binnen de problemen. Er zit water in het roem en we zijn eruit aan het pompen. En we zoeken nou naar een oplossing van, we moeten erachter komen waar het god zit. Of misschien is er wel een squartje ontstaan bij het hijsen, dat gebeurt. Letter op het dag is bezocht om het skip weer uit het wetten te takelen van reparatie. Maar dat is vanwege de Hudewien uitsteld ontmoen. Winters wil maar het skip op reis om zo de verhalen te litten die het op een boord plakt binnen. Het zeegas moet weer omkomen in de Waadzee. En daarom is Joet begonnen met het shitjen van het plantje dat onder andere de waterkwaliteit verbeteren moet. Van Jontje 30 stiert je vol met zeegas. Maar door een ziekte en de afsluiting van de Zuiderzee is het meeste verdwenen. Rijkswaterstaat en de Watervereniging gaan nou de handen in inslijn om het gas weer om te krijgen. Het zeegas zorgt voor structuur in de waddenbodem. En op het moment dat het zeegrasveld dusdanig groot is geworden, dan kan het zichzelf in stand houden. En dan kan het ook gaan dienen als kraamkamer voor vissen. Maar het belangrijkste doel is dat het gewoon aan zich hoort bij de Waddenzee, bij de natuur. Nou, dat willen we terugkrijgen. Op 3 plekken in de Waadzee is zeegas uitzetten in driehoekige netten, die kun je misschien moet zeggen. Als alles slaagt, groeit je takken meer een bunder zeegas. 2 mensen binnen van de Mont verwoenen rekken bij een ongeluk op de Waardwei. Ze rekken bekniepen in haar auto. Bij de oprit van de Waardwei richting Drachten gaat het mis. In een auto klapte daar toch in een peel. De brandwacht moest beide slachtoffers uit de auto helpen. Een van de ambulances kwam op weg naar het ziekenhuis MCL nog in botsing met een auto op het Drachterplein. De glazen oerkaping van de broeren Tjerke in Balzert wordt pas oer een jellier vervangen. Het werk zou deze week uiteenzetten, maar dat slag het net. De oornemer had de minwerknimmers die dat werk dwaan kunnen. Het glas dekt de Tjerke aan naar het dak bij een brandverlenging is, maar er zitten squarren in. Na een vertraging van 4 maanden is de restauratie van de Laurentius-Tjerke in Kimswerd wel los. De Tjerke had in kwartier te krijgen met 2 inslagen. Een paar mannen werd toen dutsen dat er asbest onder de vlier zit. Letter komt direct nog rust het faillissement van bouwbedrijf Blekeroer hinnen. Na het werk oornom is toch een oorbouwbedrijf liek je de meeste problemen oplost, opnieuw de zwargen. Wij moeten van die asbest maar wij nog gedeeltelijk een oplossing zoeken. Dus we hopen wat extra yield te krijgen hier en daarbij. En we zullen wat in het ontwerp bezuinigen. En zo zullen we proberen de begroting weer rond te breiden. Het financiële god is op dit staat €50.000. Het gebouw zou in december volslaan kleerwezen, maar dit wordt door de vertraging nog het jaar als maart takkenmeer. De mooiste dwergpapegaaien van Europa komen uit Hollem. Hollemer Iene Peter Terpstra is fokker. En hij nam zijn vogels mooi naar het EK in het Belgische Aalst. Maar groot succes. 114 fokkers dienen mij, maar in totaal 1500 vogels. In verschillende categorieën waren de vogels beoordeeld op kleur en uiterlijk. Voor Ine Peter Terpstra was het EK dit weekend een topkampioenschap. De Hallemer hellen mij verschillende papegaaien 9 gouden, 5 zilveren en 5 bronzen medailles. Ik ben al dik 30 jaar aan de gang en ja, het lijkt het correct dat het elke keer beter gaat. Je probeert je altijd weer
iets betters te fokken en dan wel of naar je kleurtjes die nog net zo volle vak binnen om daar echt die kwaliteit in te krijgen. Dat, ja, het is gewoon een drive die je hebt en daar heb je heel veel plezier uit. Het Europees kampioenschap is het grootste vogelevenement van de wereld. En dan zorgen we nog even naar de waarsverwachting. Joen en vannacht is het droog waar. De zuidwestenwind is nog altijd hut ontstwarmig en het is 14 graden. En morgen geregeld zinnen, maar ik vallen de buien. Er kunnen pittige wezen, maar tonger en windstieten en het is morgen maximaal 18 graden. En ons af hier het nijs in het kwad. Je hoort er weer om 6 uur, dan maar langere reportages. Ik wens je nog een hele noffelijke dag verder.